Zij was bewust een indruk op Cato gemaakt te hebben door haar elegance en haar vriendelijkheid. En daar zij uit behoefte aan genegenheid gaarne sympathie verwekte, kweekte zij Cato's liefde aan, als een dierbare plant. Maar er mengde zich in die behoefte tevens een zweem van zegevierende trots tegenover Frederik, in wie zij, na de Sint-Nicolaasavond, waarom wist ze niet, een geheime afkeer jegens haar, Eline, vermoedde. Terwijl Cato haar toesprak met haar innemende stemmetje, zag Eline even naar Frederik op, om te zien of deze wel de bewonderende sympathie van die kleine bespeurde. Maar Frederik schertste met de eekhofjes. U zingt veel met meneer Van Raat, heeft u een mooie stem? Vroeg Cato. Een beetje zwak, maar heel lief. Hé, ik zou zo gaarne eens beide willen horen. Nu, dat kan wel gebeuren, bij gelegenheid. U heeft zo'n prachtige stem. Oh, ik vind het een genot als u zingt. Ik vind het iets goddelijks. Eline lachte zachtjes, gestreeld door Cato's oprechte extase. Heus waar, maar toe, Toos, noem me toch niet altijd zo deftig juffrouw Veren. Zeg maar Eline voortaan, wil je? Cato bloosde van genoegen en streelde het bont van Eline's mofje glad. Ze liet zich geheel en al inpalmen door de melodieuze stem, die zachte, kwijnende gazellenblik. Meer dan gewoonlijk gevoelde Eline een behoefte aan liefde, veel liefde om zich heen. In het geheimste harer ziel was haar bewondering voor Fabrice ontvlamd in een hartstocht die haar gehele gedachten vulde en waaraan zij lucht moest geven zonder zich te verraden. De rijkdom van liefde die zij in zich waande en die zij niet vermocht te openbaren, scheen zij te willen verdelen onder wie het waard was, als een kostbaar boeket, waarvan zij ieder een bloem toewierp. Zij overstraalde die verkorene met de glans van haar ogen en haar glimlach en genoot wanneer zij bespeurd had dat men haar lief vond, in een welbehagen van koesterende warmte. Maar ook leed zij bijna wanneer zij in iemand enige koelte te haarwaarts ontdekt had.